tussen de 250 en 400 meter zwemmen. Alle dagen een stukje dichter bij de medaille en vooral een heel soort gezelligheid. Voor de 29e keer organiseert het zwem- en poloclub De Granaat in Dokkum de zwemvierdaagse. 4 uur lang lopen bij 250 meter om baantjes en volwassenen 400 meter. Dit organiseren wij vooral om het zwemmen hoog te houden. We vinden het heel belangrijk dat Nederland goed blijft zwemmen. En dat willen we graag laten zien wat je met zwemmen kan bereiken. Dat je tijden kan halen, wedstrijdniveau, maar waterpolo heel veel plezier kan hebben met water. Dat je veel techniek en conditie ervan krijgt, eigenlijk heel gezond voor je is. Daarnaast is plezier heel belangrijk en dat willen we met de zwemvierdaagse ook laten zien. Dit hier doen er maar liefst 100 zwemmers mee. Moet je daar bij baan 3 moet je zo'n baan zwemmen, moet je daarheen en terug en daarna moet je hier zo daarheen. En daar kan je dan een bandje krijgen en dat kan je als je naar huis gaat daar weer inleveren bij die balie. En daarna krijg je het stempel op je papier voor dag 1, 2, 3 of 4. Heel leuk en heel gezellig. Ja. Ja, wat maakt het zo gezellig? Samen met elkaar zwemmen en ook andere mensen hier om ons heen. Ja, bijvoorbeeld je komt klasgenoten tegen en het is wel gewoon heel leuk. Vooral met mijn beste vriendin. Ja. Dit keer de 29e editie, volgend jaar de 30e. Staat er ook nog iets groots te gebeuren dan? Nou, dat enthousiasme in de vrijwilligers, dat wordt nu al over gesproken. Oh, volgend jaar de 30e. Dus ik vermoed van wel.